Wereldreumadag in Venray. Boottocht voor leden zonder bloed. Het is vandaag 12 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. Fotogroep Exposure Venray exposeert 2 weken lang in het Venrayse museum met 90 foto's. Vanavond om 7 uur is de tentoonstelling geopend. De expositie bestaat uit foto's die de afgelopen jaren gecreëerd zijn. De groep is de uitdaging aangegaan om de Venrayse gemeenschap te laten zien waar de leden toe in staat zijn. De afgelopen tijd is er gewerkt aan een gezamenlijk opgesteld programma. Bij het selecteren van de foto's hebben de leden volledig de vrije hand gekregen. Zo is een expositie ontstaan van de meest uiteenlopende foto's. De tentoonstelling omvat alle soorten van de moderne fotografie, waaronder architectuur, landschappen, macrofoto's en digitale experimenten. De expositie is nog tot 28 oktober te bezoeken in het Venrays Museum. Het is vandaag Wereldreumadag. Op deze dag wordt wereldwijd de aandacht gevestigd op de ernst en impact van reuma. Via diverse activiteiten onderstreept het Reumafonds de gevolgen van reuma voor het dagelijks leven van patiënten en de omgeving. In Venray werd er vandaag aandacht aan besteed in de Kempaan en de Sprank in Venray. Het thema van dit jaar is bewegen, iets dat hoog op de agenda staat bij de Reuma-patiëntenvereniging. Bewegen voor reuma-patiënten is heel belangrijk, want het houdt je spieren soepel, waardoor pijn in de gewrichten en dergelijke ook afneemt. Het helpt je gewoon beter te functioneren en je blijft langer fit door bewegen. Over het algemeen is reuma een bekende en geaccepteerde ziekte. Toch is het belangrijk dat er elk jaar een dag speciaal aandacht aan wordt besteed. Omdat mensen eigenlijk nog onvoldoende stilstaan bij de impact wat het heeft op het dagelijks leven als je te horen krijgt dat je reuma hebt of artrose. Dat heeft gewoon een enorme impact voor iedereen, maar ook niet alleen voor de reuma-patiënt zelf, maar ook voor zijn omgeving. Wat voor impact heeft het dan? Gewoon hele dagelijkse dingen worden niet meer vanzelfsprekend. Een pot opendraaien is ineens niet meer dat zomaar gaat. Het opstaan kan een heel probleem worden, want je bent 's ochtends heel stijf. Dus heel veel reuma-patiënten worden pas in de loop van de dag dat ze weer wat actiever kunnen worden. Maar je merkt gewoon in je dagelijkse bezigheden gewoon heel veel belemmeringen. Reuma-patiënten konden vandaag leren hoe ze verantwoord kunnen bewegen. In ontmoetingscentrum De Kempaan konden mensen meedoen aan fysiofitness en een yogaprogramma. Iemand die weet wat reuma betekent is Riet Wammes. Zij ervaart al jaren problemen door haar reuma. De ziekte heeft invloed op haar hele leven. Van 's ochtends begint het met opstaan tot een kopje koffie inschenken als de kant te zwaar is en te pijn doet. Tot een aardappeltje schillen. Dus heel divers en heel vervelend. Hoe gaat u daarmee om? Ik heb dat moeten leren in de loop der jaren om met de ziekte om te gaan. De ziekte accepteren is moeilijk door alle belemmeringen die reuma met zich meebrengt. Bewegen kan veel pijn doen, maar is essentieel om te blijven doen. Ik heb mijn hele leven moeten bewegen. Het zij fysiofitness, dat wil zeggen in het water, met name warm water onder begeleiding van een fysiotherapeut bewegen. Daarnaast heb ik nou sinds heel kort, een goed jaar, een heel klein hondje. En daar kan ik dus, al loop ik 6 keer per dag 5 minuten, heb ik toch een half uur bewogen. Met deze Wereldreumadag hoopt de vereniging dat meer patiënten, net als Riet, gaan inzien hoe belangrijk het is om te bewegen. Ze kunnen zich hiervoor aansluiten bij de Reuma-patiëntenvereniging. De projectweek op het Rijland College rond het thema Gezonde School werd vandaag afgesloten met een gezamenlijke duurloop. Doel van de week was om de leerlingen bewust te maken van een gezonde levensstijl. De leerlingen deden de duurloop op de atletiekbaan bij de Wetteling. Zij hebben gedurende de eerste 8 weken van het schooljaar wekelijks geoefend. De eerste les van het jaar zijn de jongeren begonnen met de 8 minuten loop voor een cijfer. En na 8 weken is er gekeken of de training van de afgelopen tijd heeft geholpen en of het uithoudingsvermogen daadwerkelijk is verbeterd. Alle tweedejaarsleerlingen kwamen vanmiddag bij elkaar om op muziek hun persoonlijke afstand te verbeteren. Met 2-tallen rennen ze 8 minuten om zo elkaar te kunnen coachen en de tijden bij te houden.
De leerlingen kregen uiteindelijk een cijfer voor hun prestatie. Vanochtend vertrok vanuit de haven van Wansum een boot vol leden en vrijwilligers van de Zonnebloem uit de regio Venray. De boot maakte een dagtocht naar Roermond. Het was nog een hele onderneming om alle mensen aan boord op een plek te krijgen. De boottocht is ontstaan vanuit een landelijk initiatief. De Nationale Vereniging die biedt een aantal evenementen aan, onder andere een boottocht, deze boottocht. En bijvoorbeeld ook een boottocht over de gracht in Amsterdam, de vakantieweek. Dus die biedt dat aan en daar kun je op inschrijven. En dan moet je dat dus wel zelf organiseren verder. Zij zorgen alleen voor de boot en wij hebben dus de organisatie. Hoeveel mensen gaan er mee? 177 gasten en 31 vrijwilligers die dus de hele dag voor de gasten zorgen en proberen ze te verwennen en een gezellige dag te bezorgen. De gasten werden de hele dag vermaakt. Er was een muzikaal optreden van Goethe-Fix uit Geisteren en een loterij. Onderweg kregen de mensen een uitgebreide lunch geserveerd. Eind van de middag kwam de boot weer veilig aan in de haven. En dan nog het weer voor het aankomend weekend. Zaterdag is het half tot zwaar bewolkt. Er zijn stapelwolken en er zijn langere perioden met regen. Het wordt 's middags tijdens opklaringen hooguit 13 graden. Zondag vallen er enkele buien en is het tevens 13 graden. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is de tweede aflevering van Onder Vier Ogen. Zondag om 7 uur 's avonds kunt u naar het weekoverzicht kijken. Een prettig weekend.